ja samen zijn, dat wil toch iedereen. Zo dames en heren, dan zeg ik hier voor de piep op den Henny. Hier voor de piep. Hier voor de piep. Want samen zijn, ja samen zijn, dat wil toch iedereen. Samen zijn is samen lachen, samen huilen, leven door dicht bij elkaar te zijn. Samen zijn is sterker dan de sterkste storm, kleurder dan de trouwen om ons heen. Want samen zijn, ja samen zijn, dat wil toch iedereen. Dat wil toch iedereen. Hiep de wiep! Prins Henny, het moment is toch aangebroken. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het geweldige seizoen dat ik gehad heb. Ik wil mijn pa en mam bedanken, mijn broertje, mijn zusje, zodat door die heb ik dit jaar en afgelopen jaar een heel goed seizoen gehad. Ik wil echt iedereen bedanken. Riekelt, bedankt. Hier staat er nog één keer terug. Prins Henny de Eerste. Dit is de chauffeur van haar. Rogstig van hem afnemen zijn prinsenketting. This is the time when the momentum of the moment are in right. Give me this momentous moment. I'll gather up my plans and make some sense. Henny met de werkenskopsongs. Nog iets van dich, dit is september, woensdag, 3 dagen, 3 weken en de ganse seizoen vuurop is gegaan in de carnaval. Dankjewel. Hier staat voor u, Prins Henny de Eerste. Geef hem een daverend applaus, want onze Prins Henny, die is op het voortreffelijke wijze heeft hij de carnaval in Riekelt vuur opgegaan. Ik denk dat Prins Henny heeft laten zien wie een Prins carnaval moet zien. En gelukkig zien we hem dadelijk terug. Prins Henny, ik zag het al, er is een team vervoeren en een team vervoeren. Maar ook voor hem is dat een tijd niet blijven storen. Want hun maar niet, zo is dat geleerd. Wat wilt u drinken?
Schrobbeleer, jonge klaren, Apfelkorn, Jägermeister. Oh, ik zeg, in die volgorde bevelt mich dat wel, hè. En dan heb je van gefeest en op een gegeven moment begon ze die Pruise vrouwlie, die heeft ons een liedje gemaakt. En dan begon ze die te zingen. Worst, worst, worst. Claudia, Heidi, Krautsalat. Worst, worst, worst. Trinken, Fräulein, bitteschön. Worst, worst, worst. Und der Knacki, der ist wunderschön. En dat feest ging door tot deze Het varken. En de varkenskop de knikt mee, toch gaan we dat doen. Dus volgens mij is er al een beetje duizelig. Ja, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hier staat voor u Prins Danny de Eerste. Hier staat voor u Prins Danny de Tweede. Oké. De luister binnen de route. Ik wil trouwens even vragen aan de snuffelaar, want ik weet niet hoe ze zien. Maar toch even als ze hier op de bühne komen staan, zodat we de Danny hier kunnen installeren tot Prins Danny de Tweede. Ik wil die vragen, Robert. Wilstig. Prins Danny omhangen zijn prinsenketting. Snuffelaar, hè? Prins Robert, Welstig. Prins Danny opzetten. Zijn prinsenkap. Zodat hij met die prinsenkap en die veren 3 weken lang verop zal moeten gaan in de Riekelse carnaval. Snuffelaar. Ik weet niet of ze mal eens gevoeld hebt. Het is echt zwaar. Het heeft geen bandje aan. De zals hem vast moeten houden. Verop moeten gaan. De zals moeten zwaaien. Zodat ook 4 weten hoe het goed is. Ik ga hem die geven. Zodat Stig hier is. De prins Danny de Tweede. Hier is voor u Prins Danny de Tweede. Hallo Prins Danny de Tweede. Dankjewel. Wie de grootste van de snuffelaren, heerser over het gaan Snuffelarenrijk. Van het brandweesje tot het groentje, van het kasteel tot de voerenweg. Zoon van John en Yvonne, aardprins van de groosgeverkes. De jockey, broedbezorger bij de bakker en vlagger bij de derde van SCG. Proclameer en verordeneer. Ten eerste, op carnavalsmaandag geboren en getogen Anastasie in Groeselt, wordt voor mij een groete wens en hier een prins van de Snuffelarenrijk te mogen zien. Ten tweede, ja dat loopt niet zo goed, wacht. Ten tweede, omdat ik dit jaar voor het eerst in 10 jaar niet de muziek voor ik kan verzorgen, zal ik voor een goede vervanger zorgen. Ten derde, ik cross één en dag door half Zuid-Limburg als bezorger voor de bakker. Want de smaak van aanbak in het brood en de vlooi vinden de lui nog immer het lekkers. Ten vierde, dat de club 111 en aardprinsen ons ieder jaar zal blijven steunen, zodat we daar lang op kunnen blijven leunen. Ten vijfde, dat alle snuffelaren en snuffelarinnetjes zich deze carnaval goed amuseren, dan kunnen we daar weer een gans jaar opteren. Ten zesde,
Het stuk Stasi van de tunnel tot aan de spoor werd deze carnaval door Riekert geannexeerd. Want als daar de prins van de snuffelaire hoent, dan wordt dat stukje door hem geregeerd. Zo werd dat ook. Ten zevende. Dit jaar rolt bij Wiel de Wit het allerschoonste werken van de werkbank. Daarom voor al dat werk. Wiel, bedankt. Ten achtste. Dat dit jaar weer veel met een optocht mogen gaan. Dat dit jaar weer veel met een optocht met gaan. Zodat voor iedereen langs de straat versteld doen stoen. Ten negende. Dat hier na 3 dagen kunt zeggen. We hebben de carnaval gevierd. Zoals de oudluiers dat hebben geleerd. Ten tiende. Komt de zevende allemaal op mijn prinsenbal hossen en springen. Dan kan Verhoog met z'n allen nog eens lekker op de muziek met zingen. Ten 11e zit er zorg dus 3 dagen op zee. En springt en dans in een lang rij. Maakt lol en plezier onder het genot van een lekker glas bier. Dat is mijn grootste wens als Eurenouwe prins. Allaf de snuffelaren! Hey! Allaf de Riegels carnaval! Hey! Ich komme wieder zu dir zurück. Hossa! Adio, adio Mexiko. Ich grüß mit meinem Sombrero, te quiero, ich habe dich so lieb. Einmal in Zürich Schnüffellehre. Hossa, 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 hossa. Fiesta, fiesta mexicana. Bald schon wird das helle, der Morgen erst nah. Und in Küsse kann man zittern, ich weiß die Stunde des